Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Pakketjes van buiten de EU worden vanaf juli zeker €3 duurder. Zo hebben de EU-ministers van Financiën besloten. Die vaste invoerheffing moet de stroomgoedkope bestellingen vooral uit China afremmen. De toeslag geldt per productgroep en voor pakketjes tot €150. Daarnaast overweegt Nederland een eigen heffing van €2 per product. Als beide regelingen ingaan, kunnen de kosten voor consumenten fors oplopen. Maar of de Nederlandse heffing er ook echt komt, is nog onzeker. De Eerste en Tweede Kamer krijgen maar een half jaar de tijd om het wetsvoorstel voor het EU-migratiepact te behandelen. Asielminister Van Weel vraagt om prioriteit omdat het pact op 12 juni moet ingaan. Volgens hem is het voorstel een belangrijke stap naar een strenger asielsysteem met sterkere buitengrenzen. Ook moeten procedures sneller worden en illegale migratie en uitzettingen beter worden aangepakt. Normaal duurt een wetsbehandeling veel langer, gemiddeld 449 dagen voor beide kamers. De provincie Drenthe treft maatregelen tegen een wolf die gisteren 2 wandelaars benaderde in het Dwingelderveld. De provincie wil het dier afschrikken met een paintballgeweer en het voorzien van een zender na verdoving. Het is waarschijnlijk een andere wolf dan het dier dat eerder schapen aanviel, waarvan wel DNA bekend is. Op beelden is te zien hoe de wolf 2 bezoekers van het park volgt en happende bewegingen maakt. De provincie noemt dat zorgwekkend. Er zijn alleen nog geen meldingen van bijtincidenten. En een Amerikaanse erfgoedorganisatie probeert via de rechter de bouw van de balzaal aan het Witte Huis te stoppen. Volgens de National Trust for Historic Preservation schendt president Trump alle procedures voor historisch behoud. De organisatie wil nu dat een rechter de bouw blokkeert totdat alle verplichte beoordelingen zijn afgerond en vindt ook dat Trump de bestaande aanbouw niet had mogen slopen. Maar volgens de regering is de president de baas over het terrein en kost de balzaal geen belastinggeld. Het weer droog, vannacht is er kans op lichte regen en landinwaarts ook op mist. Dan varieert de temperatuur van zo'n 5 tot 9 graden bij een zwakke tot matige westen tot zuidwestenwind. Morgen wordt het grijs met een beetje zon bij 8 tot 11 graden. Tot zover het radionieuws. Hele fijne dagen, gezelligheid in huis. Merry Christmas, bij ons voel je je thuis. RTV Maastricht. It's Jesse and Anna from B105 in Cincinnati, Ohio. And you are tuned in to Lucas on Air. You got away now, don't you? I'm getting just what you wanted. Don't lie, don't lie. You want me to see you with me, switching from red to crimson. Alright, alright. Yes, following you is just chasing. Queen bee, the game that you're playing. I ain't worth the whiskey I wasted. Yeah, I'm just saying, keep on doing me wrong now, baby. About time they get to know you, baby. Call me what you wanna, but I ain't picking up tonight. Keep on putting it on now, baby. Find some guy with a song now, baby. Go do what you wanna, but all you do me wrong, just prove me right. You leaning on his shoulder, but I see you looking over at me, at me. My friends are saying that they saw you down at Seaside, spilling your rosé with a button undone on a Levi. Keep on doing me wrong now, baby. About time they get to know you, baby. Call me what you wanna, but I ain't picking up tonight. Keep on putting it on now, baby. Find some guy with a song now, baby. Go do what you wanna, but all you do me wrong, just prove me right. Do what you do, yeah, proving me right. Me right. Go on, do what you do, yeah, proving me right. Me right. Keep on doing me wrong now, baby. About time they get to know you, baby. Call me what you wanna, but I ain't picking up tonight. Keep on putting it on now, baby. Find some guy with a song now, baby. Go do what you wanna, but all you do me wrong, just prove me right. Go on, do what you do, yeah, proving me right. Me right. Nieuwste plaat van Taco Wetmore en die heet Proving Me Right hier in Lucas on Air op RTV Maastricht.
De laatste live-uitzending van 2025. Ja, we hebben genoeg mensen aan tafel. Toch wel een applausje erbij. De Basement Collective. Leuk dat jullie er zijn. Ik heb 4 afgevaardigden ervan aan tafel zitten. Mout, Rutger, Stijn en Eloy. Van harte welkom samen. Leuk dat jullie er zijn. Dankjewel. Dankjewel. Ja, ik heb jullie afgelopen zondag gemist trouwens. Ik heb jou wel gezien, Rutger, maar... Jij had het verschrikkelijk druk volgens mij. We zijn er niet aan toegekomen. Nee, inderdaad. Dat is een accurate beschrijving. Maar alles is weer eigenlijk back to normal. Het was in elk geval heel erg leuk afgelopen zondag. En daar gaan we het zeker verder nog over hebben, deze uitzending. Maar laten we het eerst even over de band die te gast is hebben. De Basement Collective. Dus ja, jullie zijn met veel meer mensen dan dat er nu aan tafel zitten. Correct. Met hoeveel zijn jullie in totaal, Eloy? 12, als ik me niet vergis. 12 man. Meer? Ja, als we met de volledige bezetting op het podium staan, dan hebben we er al 13. Oh, kijk eens. Dus, vergeten. Het blijft alleen maar groeien. En het publiek deed ook altijd met. Dus, die horen het stiekem ook bij. Daar hebben jullie natuurlijk afgelopen zondag ook flink gebruik van gemaakt. En zodoende natuurlijk in die top 3 terechtgekomen. Met natuurlijk een plaat van het album. Wat jullie onlangs hebben uitgebracht. 12 nummers staan er op dat album. Het is 7 september uitgekomen. Nee, slecht. Ja, mijn Limburgs is wel heel erg slecht. Maar, dus daar moet u me een beetje op vergeven. Maar wat voor een album is dat nou precies, Maud? Ja, het is een album van alles gaat. Het begint met gaat protest, maar er zit ook gaat mooie zwijmel tussen. Ik ben het plat aan het kallen. Dat mag. Ja, mooie zwijmel, een beetje protest, maar ook heel veel plezier. Ja, het zijn ook al eigenlijk snelle en korte nummers. Niet waar, Rutger? Is dat een bewuste keuze? Ja, ik heb een van de nummers mogen schrijven, dus daar was het een bewuste keuze. En voor de rest, daar kan ik niet over spreken. Daar hebben we onze bandleider voor. Ja, niet helemaal bewust. Het begon, denk ik, vooral met punk. En punk is sowieso wat snel en korter. En soms was ook gewoon de tekst op of de ideeën. En soms moet je het dan ook gewoon laten, hè, want veel nummers zijn heel impulsief geschreven. En niet op verder gebouwd. Wel soms geprobeerd, maar dan merkte daar wordt het niet beter op. Dus hebben het maar gewoon korter gelaten. Nou, dat is mooi. Kwaliteit in plaats van kwantiteit. Zo kom je dus ook een beetje zelfs uit bij platen van ongeveer gewoon minder dan een minuut. Zelfs Luxe Probleem bijvoorbeeld. Op festival, 1,5 minuut zoiets. Juist. Kiekwaal ook nog eens minder dan 2 minuten. Dus goed, we gaan er zoveel mogelijk nummers van dat album natuurlijk draaien. Jullie kunnen er ook een paar zelfs spelen. Stijn, je hebt de instrumenten meegenomen. Ik heb een paar instrumenten meegenomen, ja, dat klopt. Welke van die nummers kun je dan live spelen? Of doen jullie een primeur? Ja, we kunnen ze ook allemaal doen, maar dan duurt het weer allemaal lang. We doen een akoestische versie van, wat gaan we doen? Hey Becker, vinden we wel leuk. Ja, die vinden we wel leuk. En Stomme Kalf, volgens mij. Ja. Nou, dan hebben we die allemaal in elk geval klaarstaan. We gaan nu in elk geval beginnen met het album. We gaan ze dus proberen er helemaal te draaien. Al die 12 nummers, maar nogmaals, het zijn dus redelijk korte en snelle nummers. En we beginnen dus met Hey Becker van The Basement Collective in deze nieuwe uitzending van Lucas Nair op RTV Maastricht. En heb je vragen aan de bandleden van The Basement Collective, laat dat vooral weten. Via Facebook, YouTube en Instagram zijn we live. Of via WhatsApp 06 1304 8885. Je luistert naar Lucas Air. Hey, Bekker, ik druim al dagen van kroosjelen. Ik zeg, hey, Bekker, grummelen pudding kan ik kiezen, dus nog meer get riestig. Een broodje kaas in mijn trommel, ik ben een mug. Hey, ik noem maar lekker dus. Het keukske bij mij, de koffie is zo fucking druk. Verlang nog het zoets en straks elke keer weer fantaseren. Wel gebakken dik, geen anders wil ik niet. Wat moet ik echt van geniet? Dat is geen lekkers van de. Hey, Bekker, ik druim al dagen van kroosjelen. Ik zeg, hey, Bekker, grummelen pudding kan ik kiezen, dus nog meer get riestig. Is Jorik in de pauze, brengt er cupcakes met. Der snapt er echt niks van en ik kan weer gaan fantaseren. Wel gebakken dik, geen anders wil ik niet. Wat moet ik echt van geniet? Dat is geen lekkers van de. Hey, Bekker, ik druim al dagen van kroosjelen. Ik zeg, hey, Bekker, grummelen pudding kan ik kiezen, dus nog meer get riestig. Doe nog 1. Toch maar 2. Toch 3.
This Dutch radio show has been on the air since the host was 13 years old and spins American country music while music artists from Limburg come and tell their stories in the capital of the province. And you can tune into it every Friday night from 7 till 9. What is Lucas On Air? Mama never raised any smart-mouthed kid. She told us once and that was it. She said, son, sit down. Son, that's enough. Mama really loved us, but she sure was tough. Could never get away with calling her and bluff. You've been running all night, chasing those skirts. You ought to be ashamed, late again for work. Boy, don't you know you're on the wrong track? Now throwing it away, you never get it back. Hard-loving mamas don't cut you no slack. But my old man was a little bit more inclined to understand. 'Cause daddies know when to hang on and when to let go. He said being addicted to love's a real bad habit. If you can't be good, son, be good at it. Now mama's still on me about her wrong and right, hoping one day I might see the light. My heart's been broke, I make mistakes, I still try to give them as much as I take. Now old habits are hard to break, but my old man was a little bit more inclined to understand. 'Cause daddies know now when to hang on and when to let go. He said being addicted to love's a real bad habit. If you can't be good, son, be good at it. If you can't be good, be good at it. Ha, ha. Oh, but my old man was a little bit more inclined to understand. 'Cause daddies know hey, when to hang on and when to let go. He said now being addicted to love's a real bad habit. If you can't be good, son, be good at it. If you can't be good at it. Well, if you can't be good at it. Neil McCoy, If You Can Be Good At It. Volgende van de Basement Collective staat voor de deur. Dat is Pech. Ik denk dat dan Hey Becker en Pech misschien ook al meteen die statement nummers zijn waar je het over hebt, Maud. Kun je dan zowel Hey Becker, die we net gehoord hebben, als nu Pech al even toelichten? Ja, daar begon het een beetje mee. Wat Eloy net al zei, een beetje een punkalbum waar de roots lagen. En Pech past daar heel erg goed in. Dat is gewoon even mopperen op de Pech-generatie. Ja. Daar is genoeg inspiratie voor. En die inspiratie komt dat dan ook vanuit de hele groep? Want jullie zijn dus met 12, 6, 13 man al. Hoe gaat dat dan, Eloy, als jullie aan een nummer beginnen met schrijven? En misschien ook, hoe is dat dan aangepakt met het album? Per nummer verschillend. Dus in het voorbeeld van Pech zaten Bennett, Jules en ik eerst samen voor het instrumentale. En toen hebben we Maud en Stijn, Rutger ingevlogen om na te denken over de tekst. Dus het kan van al die 13 bandleden hebben ze niet allemaal aan elk nummer meegeholpen, maar elk bandlid heeft zowel een beetje aan zijn eigen nummer. Pech, daar wilden we wel wisten van tevoren al. We willen even zeuren over de maatschappij of enigszins maatschappijkritisch zijn. En andere nummers komt dat niet naar voren of eigenlijk helemaal niet. Maar we wilden wel echt één nummer kiezen van oké, hier gaan we echt lekker zeuren. Ja, hier gooien we even alles in. Alle frustratie eruit gooien en dan is dat ook gebeurd. Is dat achter de rug? Als je kijkt naar het hele album, het zijn dus 12 nummers in totaal. Hoe lang is dat dan? Hoe lang zijn jullie dan totaal aan bezig geweest? Het hele productieproces? Van zeg maar van nul tot waar het nu is? Ja, 2 jaar. 2 jaar? 2 jaar, maar het begon heel voorzichtig. Dus we hadden 2, 3 nummers op de plank liggen, Limburgstalig. En dan gaan we dat dan wel doen, Limburgstalig, of toch Engelstalig. Maar toch wel de hele vriendengroep denk ik overtuigd met het Limburgstalige en zo op verder gaan bouwen. En
Ja, de nummers kwamen langzaam beetje bij elkaar. En volgens mij Hey Becker, de openingsplaat, is als laatste nog bijgekomen eigenlijk. Waarom, Rutger? Weet ik eigenlijk niet. We hadden samen al een nummer gemaakt. En op een gegeven moment... ik vond het wel vet op zich. Maar we kwamen er maar niet mee verder. Nee, ik was ietsje kritisch denk ik. Moest toch iets anders voorkomen. En toen was het een tijdje stil. En toen had volgens mij een collega van Eloy had een stukje tekst gemaakt. En daar is het eigenlijk allemaal begonnen volgens mij. Ja, even shout-out naar Gerben de Jong inderdaad. Hij had het begin gemaakt van Hey Becker. En ik had de instrumentals al een keer gemaakt na een bezoek van het Bevrijdingsfestival Roermond. Was ik geïnspireerd. En had ik wat gitarenmuziek gehoord. En ik zoiets kan ik ook wel maken. En dat dan aan Gerben de Jong gegeven. En toen ging je langs Rutger. En toen Hey Becker. Nou, zodoende dus zijn die 2 platen ontstaan. Pech, daar gaan we nu naar luisteren. Want dat is de tweede van het album. Lekker klagen dus. Stoelen en tafels aan de kant hier bij Lucas On Air. Van een beurs naar een schuld. En de rente, daar bleef nul. Maar nu zin voor de lul. Van probleemloos naar in stress schuld. Zo kost winnen gewoon op de benen staan. En die hypotheek voor de duo niet. Maar de krieg schijnt hoes, dus de bliefs maar toes. Want er is hier nergens plek. En we schreeuwen hel, maar de stem is weg. En we zijn verschuft tussen links en rechts. En het is nog niet genoeg gekost. De problemen schuiven steeds maar door naar ons. Dat is weg. Geen belang bij het klimaat. Dat verzinnen we al te laat. RTV voor 6 ontbijt. Geen instantie door onvoorbereid. Zit geen zuurstof meer in de atmosfeer. Groningsgas gepakt tot de groeiende zak. Moet die oude niet wie de wel doet zit. 2030 hoven niet. En we schreeuwen hel, maar de stem is weg. En we zijn verschuft tussen links en rechts. En het is nog niet genoeg gekost. De problemen schuiven steeds maar door naar ons. Dat is weg. Laat je niet gek maken. Met de nieuwe terugbetaalvoorwaarden is leenangst absoluut niet nodig. Niet eerder voorgekomen dat het in Nederland 40 graden werd of warmer. 1115 kinderen die ook te maken hadden met toeslagenaffaire uit huis geplaatst. Stille ramp. Vervuiling met een PFAS-variant. Ik ben blij dat het kabinet geen sprake was of is van racisme. Er blijft steeds minder over van gaan. Dat is dan in ieder geval iets wat ik me niet herinner. En we schreeuwen hel, maar de stem is weg. En we zijn verschuft tussen links en rechts. En het is nog niet genoeg gekost. De problemen schuiven steeds maar door naar ons. Dat is weg. Ja, nog 10 nummers te gaan en dan hebben we het hele album van The Basement Collective. Maar dat gaat zeker wel lukken. We gaan nu in elk geval door naar het tech-item met Daan. En dat voorlopig voor de laatste keer. Ik heb het vorige week al gezegd en daarvoor ook al. Rutger, jij bent natuurlijk al eens eerder te gast geweest bij Lucas On Air. Dus jij kent de items. Ja, ik hoor van jou dat je het jammer vindt dat het item weggaat. Maar het gaat toch wel echt helaas gebeuren. Kun je nog herinneren waar we toen over hadden? Of... Ja, het is een verre verleden. Maar het ging ergens over de beginfases van AI, die nieuwe AI-modellen, wat ze allemaal kunnen. Zeker. En inmiddels zijn we al een stuk verder. Dus ik ben benieuwd wat er gaat volgen nu hier. Ja, het gaat nu over heel wat anders. Want dat kan altijd met het tech-item van Daan natuurlijk. Want Daan wil ons nog met één belangrijke tip achterlaten voordat we de items eigenlijk op de reservebank gaan zetten. Want dat gaan we dus per 2026 doen. Dit is de laatste live show van Lucas On Air in 2025, want ik vertrek morgen op vakantie. Maar daarna, dan in 2026, dan hebben we de items nog wel. Maar dan maken we er alleen maar gebruik van als het nodig is. Dus als de artiesten op het laatste moment toch niet kunnen komen, in de file staan. Of dat ze in de tweede uur weg moeten, zoiets. Dat gaat geheid wel een keer gebeuren. Kan ik uit ervaring natuurlijk zeggen. Dus is het zeker niet de laatste keer dat we Daan, Mark en Tijmen te horen krijgen natuurlijk in de uitzending.
Maar voorlopig als op de reservebank natuurlijk. Ze blijven wel gewoon stand-by. Dus in het geval dat ze nodig zijn, doen we een beroep op ze. Maar voor nu gaan we het een laatste keer met Daan over een item hebben dus. En hij wil ons achterlaten over tikkie scams. Ja, ik denk dat jullie als band onder elkaar misschien ook al flink wat tikkies naar elkaar versturen. Hoeveel zullen dat zijn met zoveel bandleden? Ja, we gewoon vaker in het drinken en dan is het makkelijk als iemand gewoon betaalt en dat gebeurt dan wel vaker, ja. Ja, precies inderdaad. En dat toch spoken de laatste tijd, dat zal in de band niet gebeuren, maar dat zal wel de rest van het internet gebeuren, ook neppen rond. En dat is een nieuwe ontwikkeling, dus Daan gaat uitleggen hoe dat precies zit. De technologie staat nooit stil. Dit is Daan die je bijpraat over de technologie. Ja, goedenavond Daan. Voorlopig voor de laatste keer, dus als het niet nodig is. De bandleden hier aan tafel, die versturen dus flink wat tikkies. Hoe zit dat? Maar dat kan dus ook weer worden opgelicht tegenwoordig. Hoe zit dat? Een hele goede avond, Maud, Stijn, Rutger, Eloy en Lucas. Er worden heel veel tikkies verstuurd en het is enorm handig. Maar helaas, alles wat handig is, wordt ook misbruik mee gepleegd. En oplichters versturen of neppe tikkies, sturen een link mee die helemaal niet klopt. Of ze willen juist en met een neppe pagina jou misleiden, zodat je daar al je gegevens invoert. Ja, inderdaad. Niet fijn, want dat wil je natuurlijk niet hebben. Maar hoe weet je dan 100% zeker dat het dan een echte is? Want dat lijkt dan allemaal wel echt heel erg alsof het echt is natuurlijk. Ja, klopt. Een website kan helemaal worden nagebouwd, maar je moet altijd goed kijken naar de link. Als je bij je bank bent of wat dan ook, kijk altijd goed naar de link. En de link van Tikkie is in ieder geval tikkie.me. Dus niet tikkie.nl of tikkie.org. Tikkie.me en dan weet je sowieso dat je op de echte officiële website zit. En het is altijd goed om te kijken als jij een berichtje krijgt van hey, wil jij op deze link klikken omdat je iets koopt, bijvoorbeeld via Marktplaats. Dat je zegt nee, ik geef wel mijn gegevens. En dan hoor je meestal al snel nee, je moet echt op mijn link klikken. Want dan weet je in ieder geval dat het een oplichter is. En als ze wel gewoon op jouw Tikkie-account willen klikken, dan weet je dat het allemaal veilig is en kan je gewoon je betaling afronden. Kijk, dat is een hele goeie inderdaad. Nou, dan was dat voorlopig even de laatste tip die je mee hebt gegeven. Maar ja, goed, dat zeg ik nu misschien wel. En wie weet hebben we je heel snel weer nodig in 2026. Hè? Je weet maar niet hoe het gaat. Lijkt me gezellig. Maar in elk geval ook als je weer eens in Maastricht bent of zo, dan kun je ook wel gewoon sidekick zijn, zoals we het altijd gedaan hebben. Maar we gaan het dus wel volledig op de artiesten gooien. Wat jij ook begrijpt natuurlijk, hè? Zeker weten, ik denk dat dat de allerbeste keuze is. Want de artiesten daar, die komen gezellig bij jou in de studio. En die moeten alle aandacht krijgen. En als er iets enorm groots gebeurt in de technologiewereld, dan hoor je mij altijd nog. Ja, dan kunnen we dat zeker weer in een item gebruiken. Voor nu bedankt Daan, een hele fijne kerstvakantie. Volgende week ben je overigens wel gewoon weer op de radio, want dan hebben we herhalingen van de kerstshow van vorig jaar. Daar later meer over. Voor nu gaan wij door naar Luke Combs en The Song Was Born. En dan spreken we jou in 2026 ergens weer. Helemaal goed, gezellig. Fijne kerst allemaal. Doei doei. Hey, fijne kerst. Trying not to sink, wondering if he ought to float back or just stay here and drink. He found a guitar for, he found that Shasta shore, and a song was born. Willie on an airplane, brown bag in a pen, flying high thinking about being on the road again. Tried her out on the crowd down at John T. Floors. A song was born. Had a real life, had a real love. The best ones you can't make up. It just means more when you've been there before. Had a hard times, had a heartbreaks. Hit you good rhyme to a mistake. Then you pour those feelings out over 3 chords. The song was born. I rode him in the Carolina mountains, on the Cabo Beach, in 1,000 rooms in Nashville, Tennessee, on a Bitterroot River, Montana back porch. A song was born. Had a
Luke Combs en The Song Was Born hier bij Lucas en Air op RTV Maastricht. Ja, dat gebeurt dus ook regelmatig bij The Basement Collective, bij dat album. Waar ze nu dus zelfs een nummer live van gaan spelen. Maud, welk nummer gaan jullie live spelen? Stommekal. Stommekal, oké. En dan gaan we de volgorde van het album een beetje door elkaar heen gooien. Want het nummer wat hierna komt, dat is wat korter, maar dat maakt niet uit verder. Ik vind het wel misschien qua onderwerp, maar ook qua gitaarwerk wel mijn favoriete nummer, denk ik. Dus van het album. Dus dan ben ik blij dat we die live gaan horen. Het podium is voor jullie. Ik ben niet wel geboren, maar ik sprak het Limburgs niet. In al die lange jaren heb ik niemals het geleerd. Ik kalde altijd Hollisch en al wat ik wel zag om mich her die vreemde klanken en alles wat ik dacht was stommekal. Wat een kwatsch, begreep het niet, ik ben het zat. Jede keer hetzelfde liedje en ik verstond er ga niks van de stommekal. Op kamers in het noorden, ja, studeren in de stad. Maar stiekem word ik woordjes aan het leren in het blad. Ik weet nog goed, de avond was al lekker aan de soep. Schudde mich die woord in één keer zomaar uit de moe. Schottels plak, alle nee, proemenvlaai is wat ik zei. Klinkt misschien een beetje bleut, maar ach, verkallen het zo ger, de stommekal. En als ik straks een kleine heb, ben zelf al oud, hou ik dat van het bronsgeneken hout. Dan duur ik weer de stommekal, volle borst, zoveel spas gaan erop los. Van Maastricht tot daar en Mook, in jeder plaatsje klinkt het goed, de stommekal. De stommekal. Ja, van het ene nummer van de Basement Collectors gaan we dus door naar de volgende. Niet slecht, natuurlijk hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. Eén akkoord of twee akkoorden. Maak niet hoe de shit hou of de stakker. Het is een en al kabaal. Niet een stop door een film. Kijk maar wat ze deed. Ik ben blijven schreien. Oh, wat best Pino heet. Hey, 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 moet je mama duur. De benen tegen de mond. Het klinkt nog nooit weer bot. De bossen van de zee aan de doden. De benen tegen de mond. Reclame gemaakt. Heb de koopbaas al gebeld. Wat is dit? Superkut, krieg ik geen geld. Weinig fans in de zaal, kibbelt dit nog aan. Niks op kast, centen weg, toekomst van de baan. Hey, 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 van de Wapito. Repeteer het niet kapot, dat is de naam van deze plaat. Ja, ik heb het dus niet kapot gerepeteerd, dat mogen duidelijk zijn. Wat is hier dan de betekenis achter de plaat? Volgens mij spreekt het voor zichzelf, hè? Gewoon plezier hebben en gewoon gas geven, ja, toch? niet te moeilijk doen, vooral plezier maken en niet in de details verdwaald raken. Dat hoor je ook aan hoe ontzettend strak het nummer is natuurlijk. Ja. Lekker strak inderdaad. Het optreden klonk in elk geval ook erg goed. En zo gaan we dus hard door het album heen. Maar we hebben nog genoeg nummers te gaan. We hebben natuurlijk al een beetje over het productieproces van het album gehad. Maar als we misschien nog wat verder uitzoomen, misschien helemaal wat betreft de band zelf. Hoe is die dan ooit ontstaan, Eloy? Ooit in een kelder natuurlijk. Ja. Bij mijn moeder thuis. Het was een geïmproviseerd repetitieruimte en drinkhok eigenlijk. En daar zijn de vriendschappen ontstaan. Want iedereen uitgenodigd om een keer een biertje te drinken. En dan de stad in te gaan. En soms na de stad ook weer terug te komen in die kelder. En wat nog meer biertjes te drinken.
Echt nog uit de HAVO-tijd. En echt nog lang middelbare geleden. schooltijd inderdaad, ja. Toen wist je nog niet dat het eigenlijk een sollicitatie was voor de band. Dan dacht je van, Dat is er later bij gekomen dan, wat dat betreft. En dat vind ik wel grappig, want Rutger, jij maakte wel de terechte opmerking eigenlijk. Het is natuurlijk ontzettend Limburgse band, maar waarom dan geen Limburgse naam? Volgens mij bestond de naam al voordat we besloten hadden dat we Limburgs gingen spelen. Dus het was vooral, het is zo ontstaan, denk ik. Ja, een beetje blijven hangen eigenlijk. En je moet online accounts aanmaken en zo. En niet meer veranderd eigenlijk, is een beetje blijven plakken. Een beetje gemakzucht, denk ik. Het is een val. Het is een val. Dan denken mensen dat we Amerikaanse heel erg mainstream muziek maken. En dan een soort van clickbait. Valt wel op natuurlijk, dus dat is aan de andere kant misschien ook wel weer goed. Hoe is dat dan voor jou, Rutger? Want kijk, jou hebben natuurlijk als eerder de gast gehad voor je eigen solo-act wat dat betreft. Maar dit is natuurlijk wel een heel ander genre om te maken, niet? Ja, en ik vind het eigenlijk wel heerlijk dat ik hier niet de kar hoef te trekken. En dat ik gewoon af en toe aan de kar kan hangen of in ieder geval op de kar kan stappen. En op een lopende trein mee kan reizen, zeg maar. Dus ik heb mijn eigen projecten, dat kost mij genoeg tijd. Dus het is ook wel lekker om eens een keer vanuit deze positie mee te doen. Ja, en dan dat het wel loopt in elk geval, dat het wel door blijft lopen. Want dat lijkt me toch wel ook een uitdaging als je zoveel mensen hebt. Allemaal in één keer repeteren? Of hoe gaat dat bijvoorbeeld? Want die agendas allemaal samen krijgen. Dat is echt te lastig. Ja. We hebben volgens mij nog nooit een repetitie gehad dat alle bandleden aanwezig waren. En dan 10 januari. 10 januari. Dan gaat het gebeuren. Is het ons gelukt om een repetitie te plannen met z'n allen. Want ik vroeg ergens in augustus, geef me een datum dat iedereen kan. En januari kwam er vervolgens uit. Niet te vroeg juichen. Ja, 10 januari is nog niet geweest, jongens. We moeten wachten. Ja. Het is nog niet zo ver inderdaad. Maar daar gaat dan toch voor jou, als hoofdkarttrekker van de band dan heel veel tijd in zitten. Hoe werkt dat? Daar gaat wat tijd in zitten. Maar het begint altijd met een polletje in de groepsapp. En ik ben ook zo iemand die er dan heel veel uitroeptekens bij zet. Dus mensen kunnen zoeken op die uitroeptekens. En dat is ondertussen een meme geworden. Maar vooral kart trekken en soms een beetje streng zijn. Als ik te streng word, dan word ik automatisch op teruggefloten. Dus, dan toch de docent die naar boven komt. Ja, misschien wel. Ja, dat is natuurlijk iets wat helpt wat dat betreft. Als 10 januari dan er eenmaal is, laten we ervan uitgaan dat iedereen er is. Ziet dat dan er specialer uit dan de andere repetities? Hoe pak je dat aan? Deze toevallig wel. Dus we bepalen van tevoren een setlist. En dan per nummer staan de opmerkingen waar we aan willen werken. En we hebben de luxe dat we binnen het collectief, het Basement Collective, dat we 2 drummers hebben. Dus die 10 januari kunnen we met 2 drummers gaan oefenen. Dus als de ene niet kan met een optreden, hebben we altijd een drummer die... of ook gitaristen genoeg, vocalisten genoeg. Dus we gaan dan het zo oefenen dat iedereen inval ready is. Oké. En dan kun je misschien wel eens op een festival spelen of zo. Nou goed, dat hebben jullie er wel veel ervaring mee. Ja, ik probeer het bruggetje te maken naar de volgende plaat. Dat is namelijk festival. En dan gaan we er 2 achter elkaar draaien. Want dit zijn dus 2 hele korte nummers. Festival en Luxe Probleem. Is net aangemaakt. Mijn beste vreugd is al afgehaakt. Ticketmaster al geraadpleegd. Maar het is toch de prijs wat nog zwaar weegt. Met een rip, mijn lief door de beurtjes heer. Bonnen gekocht, nu ben ik next level skeer. Nog de beren binnen gaan het smachten. Maar in de rie is het wachten. Maar dan ken ik toch de zon ganz lekker door. En verstond niet toch weer volgend jaar. De muziek vult eigenlijk wel tegen. Ondertussen verzoepen in de regen. Voor de 3e keer elkaar weer kwijt. Op de Dixie lekker stinken van de sheet. Gelukkig goed de zweterige tent. Wat bliek niet ingesmeerd, handig verbrand. Ben ik net van plan om weer te gaan. Bliek ik midden in de fucking klote moshpit te staan. Maar dan ken ik toch de zon ganz lekker door. En verstond niet toch weer volgend jaar. Lucas on air. Lucas Le Jeune. Godverdomme. Broodje van de bakker Bart opgewarmd. En wat denkt ze? Gehemeld te verbrand, dat is kut. Wil ik appen naar de man, want er is weer eens gezeik. En die nog geen bereik naar de tuut.
dit geleef. Een luxe probleem is ook een probleem. De denkt niks te klagen, maar dat zult ze nog wel zijn. Ik zal eens in het nagels net getriggerd zijn. Een luxe probleem is ook een probleem. Een luxe probleem is ook een probleem. De denkt niks te klagen, maar dat zult ze nog wel zijn. Ik zal eens in het nagels net getriggerd zijn. Een luxe probleem is ook een probleem. Ja, snelle plaatjes dus van de Basement Collective, dat mogen duidelijk zijn. Dus festival en luxe probleem. En hier zit, achter luxe probleem zit een verhaal wat jullie al aan het vertellen zijn. Dat wil ik gerust wel even oppakken. Oh ja, dit was het eerste nummer wat we ooit geschreven hebben. Jaren terug, misschien 5, 6 Ja, dat niet. Ik denk 4 jaar geleden. 4 jaar geleden. Ja, een keertje voor de grap. Ja, omdat een repetitie niet doorging en toen door omstandigheden. Zijn we bij de bakker Bart een broodje gaan eten. Ja, dat is het begin dus wat je hoort. Ja, en mijn mond aan verbrand. Ja, het is wel eigenlijk een samenvatting van die dag, die middag. Dus we dachten, ja, geen repetitie, dan maar een nummer schrijven. En we waren ook een beetje gefrustreerd of zo. En we hadden het ook over luxe problemen. Een beetje aan het zeuren en het klagen. Ja, dat je mond verbranden aan een broodje van de bakker Bart ook best wel een luxe probleem Juist, is. En toen zei Jules of zo, hier kunnen we wel een punknummer over schrijven. Juist. En dat hebben we toen gedaan. Maar waar een nummer wel niet allemaal uit kan ontstaan, hè? Dat gaat toch hard wat dat betreft. Misschien is dat ook al een beetje de kracht van de muziek of zo, dat het eigenlijk heel simpel kan zijn om zo'n nummer te schrijven. Juist, ja, niet altijd te moeilijk doen inderdaad. Ja, en we hebben natuurlijk al een beetje gehoord in de zin van hoeveel moeite het alleen al voor jou is om iedereen bij elkaar te krijgen. Nou, 10 januari enzovoort, maar sowieso hoeveel tijd erin gaat zetten. Wat was dan sowieso de grootste uitdaging misschien voor het hele opnemen van het album, dan wel muzikaal gezien of iets anders? Om iets te plannen, opnames ook te plannen. Want ja, veel muzikanten, veel talenten, maar iedereen heeft het druk natuurlijk, een baan. Ja, en dan iedereen achter een microfoon te krijgen om iets op te nemen. Dat was voor mij dan persoonlijk de grootste uitdaging. Maar ik heb ook geleerd om dan niet te streng te zijn. En vandaar dat het 2 jaar heeft geduurd. Gewoon rustig, het komt wel. Vergeet niet dat het ook leuk is. Ja, en plezier hebben ze allemaal gehad, heb ik het idee, toch? En dat is het belangrijkste inderdaad. En dat hoor je natuurlijk ook terug in de muziek van de Basement Collective. Gaan wij door naar een volgende plaat. We hebben nog flink wat nummers te gaan van de Basement Collective. We zijn bijna door het helft van het album heen. Maar eerst Alabama. Rolling down a backwoods Tennessee byway, one arm on the wheel, holding my lover with the other, a sweet soft southern thrill. Worked hard all week, got a little jingle on a Tennessee Saturday night. Couldn't feel better, I'm together with my Dixieland delight. Spend my dollar, park in a holler 'neath the mountain moonlight. Hold her up tight, make a little loving, a little turn it oven on a Mason-Dixon night. It's my life, oh so right, my Dixieland delight. White-tailed buck deer munching on clover, red-tailed hawk sitting on a limb, chubby old groundhog croaking bullfrog, free as a feeling in the wind. Homegrown country girl gonna give me a whirl on a Tennessee Saturday night. Lucky as a 7, living in heaven with my Dixieland delight. Spend my dollar, park in a holler 'neath the mountain moonlight. Hold her up tight, make a little loving, a little turtle doving on a Mason-Dixon night. It's my life, oh so right, my Dixieland delight. Ja,
ik kan me ook haast niet voorstellen dat ik deze plaat nog nooit heb gedraaid. Want het is echt ook een van de meest bekende countryplaten ooit. Dixieland Delight van Alabama hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. We gaan naar het Muziek aus Deutschland item. Ook hem ken je natuurlijk nog wel, Rutger. Afgelopen zondag vond Mark wel het leukste aan het hele verhaal. Ja, werd Mark heel vaak herkend. Want het is in al die jaren dat we dat item hebben gedaan, dachten heel veel mensen van, die Mark die bestaat helemaal niet. Dat is geen persoon. Maar daar werd je heel vaak aangesproken, hè Mark? Van, ben jij Mark? Yes, klopt. Vond je wel leuk, ik toch? Ik word aangesproken, dat vond ik ook heel leuk. Hey, je bestaat echt. Ja, Mark bestaat echt inderdaad, ja. Maar, en heeft afgelopen zondag het camerawerk gedaan. En is natuurlijk van het Duitse item. En ja, Mark heeft toch al heel veel Duitse nummers aan ons voorgesteld. En toch dus wel een indruk achtergelaten met die nummers. Want daar werd er toch positief op gereageerd. Maar goed, zoals gezegd, we gaan dus wel afscheid nemen van die items in 2026. Althans op de reservebank zetten. Maar het is nog niet helemaal voorbij. Nou, laat dat nu net natuurlijk de platen zijn die we vandaag draaien. Zeer toepasselijk. S is nog niet voorbij. Maar van wie die plaat dan is, nou ja, die uitleg, dat laten we natuurlijk aan Mark over. Deze maand bij dat is de verkeerde jingle. Nou goed, dan gaan we gewoon door naar de dingen. Nou ja, eigenlijk voor die laatste keer is het misschien wel leuk als we juist toch de jingle van Mark hebben. Even kijken, hier is die. Los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Und jetzt ist es Zeit für Musik aus Deutschland mit Mark. Ja, goedenavond Mark. Ja, van wie is de plaat S is nog niet voorbij dan? Ja, goedenavond Lucas, Maud, Stein, Rutger en Eloy. Ja, we hebben jullie zondag gemist bij het locatiestudio. Maar fijn dat we het nu goed maken. Klopt. Ja, het is nog niet voorbij. Es is nog niet voorbij. Is van Maite Kelly. En die kun je misschien wel in Schlagersängeres noemen. Als Sexe tegenwoordig meer een modern popjasse. Maite is geboren in Duitsland, maar komt uit de bekende Iers-Duitse Kelly-Family. Dat was in de jaren 90 een gigantische familieband die door heel Europa toerde. Ja, ze stonden bekend om hun lange haren en de liedjes. En Maite groeide dus letterlijk op in de muziek. Als Kleinkind al op het podium, zingend, dansend en overal optredend. Ja, de Kelly Family, ja, dat is eigenlijk wel logisch. Hè? Maar als je kijkt naar die achternaam, dus Maite Kelly. Die kennen we natuurlijk allemaal wel. Maar ze is dus na dat hele familieverhaal dan dus doorgegaan. Precies. Toen de Kelly Family langzaam uit elkaar ging, is Maite solo verder gegaan. En dat ging eigenlijk nog beter. Ze werd een van de grootste Schlager- en Popartisten in Duitsland. Haar muziek zit vol vrolijke melodieën, romantiek en heel veel energie. Ja, daardoor spreekt ze zowel jonge luisteraars als oudere Schlagerfans aan. Maar de naam zelf helpt natuurlijk ook wel. Ja, inderdaad. Nou, dan moeten we dus een bruggetje maken naar Het is nog niet voorbij. Redelijk voor de hand liggende platenmark. Maar ja, heel erg slager is het ook nog niet. Maar wat voor een plaat is het? Nou ja, de plaat is eigenlijk heel emotioneel voor hem. Want je voelt het al aankomen. Het is een liefdesnummer. Over een relatie die eigenlijk al voorbij is. Maar waarvan iemand hoopt dat het nog te redden valt. Muzikaal begint het klein en bouwt langzaam op naar de grote slagerrefrein waar ze goed in is. Ja, inderdaad, daar gaan we naar luisteren, Mark. Voorlopig dus voor een laatste keer een Duits plaatje. Hoewel we misschien ook wel eens Duitse muziek in de vorm van Noah Milo hebben of zo als te gast bij Lucas Neer. Maar we spreken hier vast wel een keer in 2026, hè. Wanneer de artiesten het wanneer ze een keer niet kunnen of een keer te gast zijn dan op het einde. Dus bijvoorbeeld ook wel eens dat ze 2 uur of maar het tweede uur of zoiets kunnen. Dus vandaar. Maar Mark, bedankt. Dankjewel voor alles, Lucas. Nou, het is nog niet klaar, hè? Dat is dus je hele punt. Dus je hoeft geen afscheid te nemen. Maar we spreken je in 2026 wel weer eens ergens. Tot dan, hè? Fijne kerst, doeg! Jo, doei! Schluss und aus gibt's bei mir nicht. Hab das Leben ausgetrickst. War immer einen Schritt voraus. Ich tat's für mich, für jeden Augenblick. Das ist das Leben und es hebt
hält mich je auf. Es ist noch nicht vorbei, das letzte Wort noch nicht gesagt, den letzten Schritt nicht gewagt. Folge meinem Weg, ich bin stark, ich hab gelebt, geliebt, gelacht und das Beste draus gemacht. Und fragst du mich, es ist noch lange nicht vorbei. 11:55, ich stand oft vor nichts, doch suchte stets das Licht. Und ich kämpfte mich daraus, hab an mich geglaubt, auf meinem Mut gebaut. Das ist das Leben und nichts hielt mich je auf. Es ist noch nicht vorbei, das letzte Wort noch nicht gesagt, den letzten Schritt nicht gewagt. Folge meinem Weg, ich bin stark, ich hab gelebt, geliebt, gelacht und das Beste draus gemacht. Und fragst du mich, es ist noch lange nicht vorbei. La, la, da, da, da. La, da, da, da. Lass uns leben. La, la, da, da, da. La, da, da, da. Lass uns leben. Ich hab gelebt, geliebt, gelacht und das Beste draus gemacht. Und fragst du mich, ja, fragst du mich, es ist nog lange niet voorbij. En nog een paar nummers te gaan van de Basement Collective. We zijn inmiddels aangekomen bij nummer 7, als ik het goed zeg, van het album. Even dubbelchecken. Ja, dat klopt. Lanterfant hebben we nu klaarstaan. Tevens volgens mij de langste plaat van het album. Wie wil die toelichten nog? Ik denk dat het misschien leuk is dat Stijn die even toelicht. Doe maar. Ja, Lanterfant. Al redelijk vroeg met het album, ook met Elke heb ik daarmee gespart, ook zangeres van de band. Samen een keer een tekst bedacht en dat was even iets rustiger nummer. In plaats van al dat punk gebeuren, gewoon eens even gewoon lekker Lanterfant. Toen kreeg ik het idiote idee om een strijkerskwartet er nog bij te schrijven. Dus dat heeft eventjes geduurd tot we dat allemaal produce technisch en zo voor elkaar hadden. Toen moest er ook op een gegeven moment weer een accordeon bij. Ja, het werd een echt projectje. Oké. Was wel leuk. Dat is ook wel een vraag die ik had. Het golft ook wel een beetje op en neer qua ritmes, qua snelheid. En deze schiet er dan wel uit natuurlijk. Maar dat was dus ook een bewuste keuze. Ja, dat was al van tevoren was dat al duidelijk dat echt even rustig aanging. Ja. En Eloy, voor jou als karttrekker dan uiteindelijk eindredacteur van de band misschien, om het zo te zeggen. Ja, het was zeer welkom, want als je aan een album denkt, dan denk je toch aan iets meer minuten. Dus dat het nummer volgens mij wel langer duurde, dat was wel prettig. En we merkten op een gegeven moment van, het moet niet punk of rock zijn, het mag alle kanten op gaan en dit nummer zorgt daarvoor. Dus de rust ook in het album, als je het van de A tot Z gaat luisteren, dan is het ook gewoon welkom om even die rust te horen. En dat krijg ik ook een paar keer terug van luisteraars, dat ze dat prettig vinden. Ja, wat zijn verdere reacties die jullie nog kregen op het album? Mijn baas heeft hem dus nu al 2 keer afgeluisterd. En die zei op een gegeven moment, zo'n liedje van zo'n meisje die wat iets zingt, dat de ouders weer voor de deur stonden. Dat ze er eigenlijk helemaal geen zin in had. Ja, die kwam wel binnen. Ik heb het zo druk en dat was even een rustig moment in mijn wandelroute. En die heeft hij nog eens een keer teruggeluisterd. En het past ook eigenlijk wel bij Elke, de zangeres van het nummer. Het is een frisse wind in het album. Ja, en zo nog wel positieve reacties. Dat mensen het heel grappig vinden. En dat het plezier wat zij proberen uit te stralen, dat ze dat kunnen horen. En dat is wel fijn om terug te krijgen, moet ik zeggen. Heel veel positieve reacties, sorry. Ja, nee, maar dat het doel inderdaad is bereikt, denk ik. Ja, ik denk dat misschien nog wel het beste instrument van het hele album de vriendschap is. Dit kan betekenen. Dat is een mooie. Dan gaan we daarmee richting Lanterfant van de Basement Collection hier bij Lucas en ik. Het is maandagmorgen, als de wekker gaat. Ik slaap in mijn huis en een file voor het ontbijt.
box open en meteen weer spijt. Geklaag, gezanik, is dat nu de vergeet? Ik steek mijn kop maar in het zandje, ben in mijn paradies beland. Hoe ik land vond, al 25 zomers lang. Ze zeggen ik kom uit dromenland, moeten anders dan. Ik stop met al dit rammeland, zolang als ik mijn leven kan, land of vand. Kom ik weer toe aan, denk ik, ha wat fijn. Stond door mijn ouders, die vragen wie het geeft. Ik moet er meer aan denken, om nog gezellig te doen. Ik moet ook nog koken, en poetsen en boodschappen doen. Ik steek mijn kop maar in het zandje, ben in mijn paradies beland. Hoe ik land vond, al 25 zomers lang. Ze zeggen ik kom uit dromenland, moeten anders dan. Ik stop met al dit rammeland, zolang als ik mijn leven kan, land of vand. Hi, this is Rick Evans from Hoosier Country 105 in Bloomington, Indiana. You are listening to Lucas on Air, the home of country music in the Netherlands. Stuck in a smoke cloud of all your truths and lies, trying to diffuse all the ones you accused to be right. But I'm choking on all these views, getting harder for me to breathe with all these rumors from you.
and start the fire. I'm just trying to put it out. I don't know you, baby, just a pretty little liar. Best get my name out of your mouth. And if it's so, babe, then where's your proof? Where's your answer to all the so-called truth? Selling your lies and there your buyers don't want nothing to do with you, pretty little liar. Pretty little liar. Waylon Wyatt en Pretty Little Liar hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Nog 1 uurtje te gaan dit kalenderjaar bij Lucas on Air. En dan zit het kalenderjaar in elk geval weer erop. Maar geen zorgen, op 9 januari dan zijn we gewoon weer terug natuurlijk. Want dan hebben we ook weer een live show. Maar in die tussentijd hebben we dus nog 3 shows. Kun je wel nog gewoon de vrijdagavond aan laten staan natuurlijk, de radio. Want we hebben herhalingen van de voorgaande jaren. Wanneer we altijd de kerstspecials hadden en zo. Die gooi ik gewoon nog eens een keer de zender op. En dat was altijd erg gezellig. Dus dan als je dat aan wilt hebben op tweede kerstdag of al in loop met de feestdagen, kun je dat natuurlijk opzetten. En dan voor de Basement Collective. Jullie hebben natuurlijk afgelopen zondag flink stemmen vergaard. Voor in die top 3 te komen toen. Nu ook wat mensen aan het aangestuurd om te kijken en te luisteren. Ja, ook gedeeld op onze socials. En zoals altijd pap en mam ook laten weten. Kijk. En al onze vrienden. Nou, ja. Ook wat leerlingen. Want we staan voor de klas en we maken die leerlingen ook soms gek met ons persoonlijk leven. Ja, daar kun je snel natuurlijk veel stemmen uit vandaan halen. Hè? Dus dat is heel slim. Dus als die leerlingen, ouders, vrienden, familie vragen hebben aan het kijken en het luisteren zijn naar Lucas on Air, dan is dat natuurlijk heel erg leuk. Dat ten eerste. Maar ten tweede mogen ze dan appen naar 06 1304 8885. Heb je vragen of ben je op een leuke plek aan het kijken? Stuur vooral een foto of een vraag binnen of zo. Stijn? Ja, maar geen vraag over het huiswerk, hè? Dat doet meneer Vaas. Ja, we kunnen misschien wel een proefwerkvraag weggeven of zo. Het is proefwerkweek. Dan gaan ze luisteren. Zometeen in de tweede uur meer daarover. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. De EU-lidstaten hebben besloten om de Russische tegoeden in de Unie voor onbepaalde tijd te bevriezen. En daarmee vervalt de halfjaarlijkse unanieme verlenging en wordt een mogelijk Hongaars veto omzeild. De Europese Commissie gebruikte nu een noodbevoegdheid waarvoor een gekwalificeerde meerderheid volstaat. Verschillende landen, waaronder België en Italië, stemden al in. Volgende week beslist de EU-top of de bevroren Russische tegoeden kunnen dienen als garantie voor een lening aan Oekraïne. Thailand en Cambodja hebben hun gevechten over het omstreden grensgebied stopgezet. Volgens de bemiddelende president Trump van de VS kwamen beide landen in telefoongesprekken overeen om de vrede weer te herstellen. Ze willen terug naar een eerder vredesverdrag dat onder zijn leiding tot stand kwam. Thailand meldde eerder al burgerslachtoffers. Cambodja vroeg de VN-veiligheidsraad om in te grijpen. De spanningen lopen al decennia, maar het geweld was in 14 jaar tijd tussen de twee landen niet meer zo fel als nu. Pakketjes van buiten de EU worden vanaf juli zeker €3 duurder, zo hebben de EU-ministers van Financiën besloten. Die vaste invoerheffing moet de stroomgoedkope bestellingen vooral uit China afremmen. De toeslag geldt per productgroep en voor pakketjes tot €150. Daarnaast overweegt Nederland een eigen heffing van €2 per product. Als beide regelingen ingaan, kunnen de kosten voor consumenten fors oplopen. Maar of de Nederlandse heffing er ook echt komt, is nog onzeker. En een Amerikaanse erfgoedorganisatie probeert via de rechter de bouw van de balzaal aan het Witte Huis te stoppen. Volgens de National Trust for Historic Preservation schendt president Trump alle procedures voor historisch behoud. De organisatie wil nu dat een rechter de bouw blokkeert totdat alle verplichte beoordelingen zijn afgerond en vindt ook dat Trump de bestaande aanbouw niet had mogen slopen. Maar volgens de regering is de president de baas over het terrein en kost de balzaal geen belastinggeld. Het weer droog, vannacht is er kans op lichte regen en landinwaarts ook op mist. Dan varieert de temperatuur van zo'n 5 tot 9 graden bij een zwakke tot matige westen tot zuidwestenwind. Morgen wordt het grijs met een beetje zon bij 8 tot 11 graden. Tot zover het radionieuws. Hele fijne dagen, gezelligheid in huis. Merry Christmas, bij ons voel je je thuis. RTV Maastricht.
Hey y'all, this is country artist Tyler Kors from Nashville, Tennessee, and you're listening live to Lucas on Air. Every Friday night there's a steady cloud of dust that leads back to a field filled with pickup trucks. Got old Hank cranking way up loud. Got coolers in the back, tailgates down. There's a big fire burning, but don't be alarmed. It's just country boys and girls getting down on the farm. It's been on a tractor, ain't seen Becky all week. Somebody said they seen them headed down to the creek. Farmer Johnson's daughters just pulled up in a Jeep. Man, he knows how to grow them, if you know what I mean. Oh, Dave's getting loud, but he don't mean no harm. We're just country boys and girls getting down on the farm. You can have a lot of fun in a New York minute, but there's some things you can't do inside those city limits. Ain't no closing time, ain't no cover charge, just country boys and girls getting down on the farm. Well, you can come as you are, there ain't no dress code, just some route rules that you need to know. Don't mess with the bull, he can get real mean. Don't forget to shut the gate, stay out of the beans. If it starts to raining, we'll just head to the barn. We're country boys and girls getting down on the farm. You can have a lot of fun in a New York minute, but there's some things you can't do inside those city limits. Ain't no closing time, ain't no cover charge, just country boys and girls getting down on the farm. Ain't no closing time, ain't no cover charge, just country boys and girls getting down on the farm. Oh, let's get down, y'all. Stay out of that hay. Tim McGraw in de tweede uur van de Lucas on Air op RTV Maastricht. 12 december 2025. Mout, Eloy, Rutger en Stijn te gast van de band The Basement Collective. Ik hoop dat jullie een beetje leuk vinden tot nu toe. Ja, zeker. Ja, heel gezellig. Oké, dat is mooi. Ja, het zal niet zo gezellig zijn als een bandrepetitie, denk ik. Of komt het in de buurt? Het komt trommelen. Ja, het komt in de buurt. Nou, dat is mooi in elk geval. We zijn aan het luisteren naar jullie album in deze uitzending van Lucas on Air. Niet slecht. En het zijn allemaal losse snelle plaatjes, losse verhaaltjes eigenlijk. Ja, het zijn echt allemaal losse verhaaltjes, of zit er ook een beetje een rode draad in? Nee, geen rode draad. Nee, losse verhaaltjes. Ja. Oké, nou goed, daar hebben we dus al flink wat verhaaltjes van gehad. We hebben nog 5 platen te gaan. Dat gaan we zeker wel halen, dus dat komt helemaal goed. Maar daarover ook eerst even, ik vind het wel leuk. Hij staat al een tijdje ook op het scherm achter jullie. De tekening eigenlijk bij het album, de cover, ook wel creatief. Wie heeft dat gemaakt en wat is... Ja, niet slecht inderdaad. Wat is daar de gedachte achter? Alle credits naar Mieke Kremers, mijn vriendin. En zij is heel creatief en handig om dit soort dingen te maken met een iPad. En ze heeft het voor ons gemaakt en ik wilde iets kleurrijks en niet te moeilijk. En met een referentie naar muziek. En toen kwam ze met dit. Oké. Ik was meteen verliefd op het logo. Ja, het heeft wel natuurlijk wat met muziek, hè. Dus een bandrecordertje, dat is leuk. Daarvoor hebben jullie ook nog Schakelop in januari al uitgebracht als single en opmaat aan het album. Zat daar een tactische beslissing in, zeg maar? Nee, eigenlijk niet. Dit was gewoon wat praktischer. En het eerste nummer wat we hadden uitgewerkt in de studio. En we dachten, laten we hier eens mee beginnen. Hè. Toch eerst die twijfel in bestadig of niet worden en ook releasen. En dit was een beetje onze pilot, onze test. En het beviel ons goed en anderen ook. En dat motiveerde ons om dan maar een heel album te maken. Ja, je hebt natuurlijk wel met zoveel bandleden, 13 stuk in totaal. Kan ik me voorstellen dat er nog wel zo'n discussie hier ontstaat over een plaat, over de inhoud van de muziek. Wat is nou een van een discussie die is bijgebleven wat dat betreft? Dat moet ik goed graven. Zo vaak gebeurt dat eigenlijk nou ook weer niet. Nee. Omdat we steeds maar met een klein groepje aan het schrijven zijn. Ja, dus niet. Het
het is niet super democratisch denk ik allemaal gegaan. Omdat niet alle 13 bandleden zo betrokken waren dat ze allemaal hun zegje konden of mochten doen. Dan komt het over alsof ik een dictator ben, maar... Eloy zegt altijd... ik neem het mee. En vaak is dan ga ik iets mee doen of ga ik niks mee doen. Dat besluit hij dan. En daar hebben wij dan verder nog wel wat in te brengen. Maar daar is er niet heel veel... er is wel bewegingsruimte, maar dan moet je wel met argumenten komen. Ja, dan moet je hem wel goed overtuigen. Maar om antwoord te geven op je vraag, een discussiepuntje was volgens mij bij Stomme Kal. Of daar hebben we het over getwist. Daar hadden we eerst een hele bridge opgenomen, wat we live hebben gespeeld. Maar op Spotify zit er een rapstukje in. En daar waren we wel even aan het lang over van nadenken. Wat gaat het worden? Dan hadden we voor- en tegenstanders. Maar we hebben het gelaten bij degene die het nummer heeft geschreven. Angelie Wijnhoven heeft het nummer gemaakt en zij mogen dus kiezen uiteindelijk. Nou, en daar zijn dus flink wat leuke platen onder andere ook uitgekomen. Stomme Kal hebben we zojuist dus ook live gehoord natuurlijk. We hebben die dan als enige niet gedraaid. Als we daar nog als tijd overhouden, dan kunnen we die misschien ook nog met dat rapstukje dus doen. Maar voor nu gaan we door naar Jackson Dean, Don't Come Looking. En daarmee zijn we begonnen het tweede uur van Lucas On Air. You're listening to international sensation Lucas On Air. Got some country music going as well. Enjoy the show. Thank you from 107.5 The Fan. Got a head full of noise, about 100 different things I'm trying to avoid. I got a mind in the gutter, the trouble on one hand, a beer in the other. Got the windows down and my fingers crossed, just looking for a brand new way to get lost. So long, four wheels turning, got a tank full of gas down the road I'm burning. Can't say a word and I can't say a word, and if I don't come back, don't come looking. Feels good, about time. Blue skies ahead and BS behind. Got the wind in my head, got nowhere to go, so I'm already there. Maybe Moab, maybe the Rockies, maybe the great soft plains of the hills of Kentucky. Maybe north, or maybe south, I don't care as long as it's now. So long, four wheels turning, got a tank full of gas down the road I'm burning. Can't say a word and I can't say a word, and if I don't come back, don't come looking. Get down tonight, come on. If you're looking for a real good time, come on. If you kinda wanna lose your mind, so long, four-wheel son, got a tank full of gas down the road I'm running. Can't say a word and I can't say a word, and if I don't come back, don't come looking. So long, four-wheel son, got a tank. What's going on, listeners from Lucas On Air? We are Big D and Bubba, Country Hall of Famers from Nashville, Tennessee. Yeah, we are so excited that you're listening to the best country show in the Netherlands with Lucas On Air.
Red Farron hier bij Lucas Neer op RTV Maastricht. Bijna 15:15 alweer. Betekent dat wij doorgaan naar de plaat van de maand. Ja, ik denk, met zoveel man. En jij dan een beetje als dictator van de band, Elon. mag jij hem gewoon gaan kiezen welke we als nominatie gaan doen voor de plaat van de maand. Maar aan de andere kant denk ik dat ik hem ook wel misschien wel weet, het antwoord. Hey Becker, of... Ja, niet te lang over nadenken. Nou, dan is dat al redelijk snel geregeld. Maar dan geeft dat misschien nog wel aanleg om toch nog even terug te blikken op afgelopen zondag. Want toen was ook Hey Becker genomineerd natuurlijk als song van het jaar. Je hoort uiteindelijk niet hoeveel je dan of je wint. Je hoort alleen of je wint, of niet? Juist, ja. We zagen toen, we staan in de top 3. Maar of we nou dan plek 2 of 3 hebben bemachtigd, geen idee. Maar dat we gedeeld tweede dan. Ja, ik denk dat dan. Ja. Maar met zoveel bandleden natuurlijk, dus hebben jullie er wel sport van gemaakt om die stemmen te verzamelen dan natuurlijk. Juist, dat. Was het verwacht, hè? Dat jullie in de top 3 zouden zitten? Nee, dat verraste ons eigenlijk. Er waren heel veel nominaties volgens mij. Ja, dat was 100 stuks in totaal. Ja, daarom dus. Ja. Maar ik had het eigenlijk wel verwacht om eerlijk te zijn. Aangezien omdat jullie zoveel, niet alleen muzikaal gezien natuurlijk, ook op dat betreft. Maar ook omdat jullie gewoon zoveel mensen hebben natuurlijk om op terug te vallen. Ja, we kon het ver verspreiden. En ook eerlijk gezegd, 3 van ons hier aan tafel zitten, of staan voor de klas. Dus we hebben allemaal ons eigen privéleger. Oftewel onze leerlingen die konden stemmen. Vrijwillig trouwens. Ik word wel dictator genoemd, maar ik heb alle leerlingen gevraagd of ze wilden stemmen. En dat hielp zeker mee, moet ik zeggen. Ja, zo heb je toch steeds wel wat nummers verzameld. En kom je dus uit bij Hey Becker als nominatie. En de top 3 van Song van het Jaar natuurlijk van 2025. Maar ook als toekomstige plaats van de maand. Hij staat in elk geval genoteerd. En voor nu is het natuurlijk kerst. Vorige week was het nog Sinterklaas. Nu is het kerst. En DJ Aquana die heeft die kerstplaat gemaakt van dit jaar. Deze maand bij Lucas On Air is de plaat van de maand. Ja, het is een oorspronkelijke versie van hem. Erg grappig gemaakt in elk geval. Bijna Kerstmis van DJ Aquana hier als plaat van de maand in Lucas On Air op RTV Maastricht. Want het is ook bijna Kerstmis natuurlijk. Dit is Lucas On Air. Hey hallo, dit is Ivo van Te Serieus en mijn plaat Bijna Kerst is nu plaat van de maand bij Lucas On Air. Ja, het is al bijna Kerstmis. Zeg, heb jij je bom al staan? Die van mij handvol met lampjes. Zeg, heb jij je ballen? Ja, het is al bijna Kerstmis. Zeg, heb jij je bom al staan? Die van mij handvol met lampjes. Zeg, heb jij je ballen? Iedereen is aan
je slingers in de keuken en gooi je rondin in de kooi. Ja, het is al bijna Kerstmis. Zeg, heb jij je bom al staan? Die van mij hangt vol met lapjes. Zeg, heb jij je ballen? Ja, het is al bijna Kerstmis. Zeg, heb jij je bom al staan? Die van mij hangt vol met lapjes. Zeg, heb jij je ballen? Ja, bijna Kerstmis. Dat is het ook zeker. En Rutger, ik hoor dat jij in je verre verleden ook nog een kerstplaat hebt uitgebracht. Ja, dat klopt. En dat is echt al een tijdje terug, ja. Gewoon dat onder was, je eigen onder solo mijn eigen act dan? solo act. Dat was al, dat is misschien denk ik mijn 4e nummer wat ik uitbracht. Geen groot succes, maar ik vind het zelf nog altijd een heel gezellig en mooi nummer. Dus, Hoe staat het er nu voor eigenlijk met je solo project, als we het er toch een beetje over hebben? Stil. Het is meer mijn platform geworden voor... ik doe wat productiemuziek maken samen met een vriend van mij. Dus daar komt al die muziek op terecht. Dus het is meer elektronische muziek. Mhm. Ik heb wel nog een singeltje uitgebracht laatst. Dat gaat op zich wel lekker. Maar daar gaat het wel redelijk stil. Maar het gaat wat meer bewegen richting een bandje. En ook wat meer richting het podium. Dat heet dan niet meer Rutger Clemens, maar gewoon Clemens. En Eloy hier, die is mijn ruggengraat op de bas. Oké, dus daar werken jullie dan ook al samen op dat gebied? Ja. Juist. We zijn verwoven met elkaar. Ja, en dan ben ik geen dictator. Nee, dan is Rutger het op dat gebied. We wisselen het stokje af, maar leuk. Dus daar ook nog druk mee bezig natuurlijk met alle andere muzikale dingen die je doet. Maar dat is wel leuk om even in de gaten te houden. Maar dat komt dus dan nog in de vorm van een EP of een album? Of hoe gaat dat uitzien? De plannen zijn nog vol in de maak, maar ik denk een EP. Ik heb misschien nog een 50-tal nummers liggen wat we kunnen opnemen. Maar dat is keuzestress is ook stress. Dus... ja, daar moeten we nog mee aan de slag. Maar we willen vooral heel graag gaan spelen. Dus als er nu toevallig mensen zijn die ons een podium kunnen bieden, dan, en ook voor de Basement Collective trouwens, dan weten jullie te vinden. schrijven. Dan schrijven wij terug. Dat is dat bij deze afgesproken. Gaan wij nu door richting de battle, want er staan 2 Limburgstalige platen tegenover elkaar natuurlijk ook, omdat de Basement Collective te gast is. Dus kijken wat zij er dan van vinden. Welke platen zijn dat dan? Tijd voor de battle. 2 liedjes, maar een lastige keuze. Mergo Stub inderdaad. Ja, ik zie jou het mengpaneel al aanwijzen. Je kent ze? Ja, de gitarist daarvan, die is de vorige keer... Moet je wel even goed in de microfoon spreken. Oh, sorry. De gitarist van Mergo Stub is bij ons komen repeteren vorige 2 weken terug. Oké. Leuke gast. En die is maandag er ook weer bij voor een tweede sessie. Dus, dat wist ik eigenlijk helemaal niet. Maar zo zie je nog wel eens wat... Ja. Is dat dan die 13e waar je het over hebt of zo? Of, nee, oké. Nee, ik was de sign aan het wijzen. Maar in de zin van... waarom werkt hij dan komt hij dan bij jullie repeteren? Ja, wij hadden een drummer, drummer Mitch van Boys Cry 2 en Vincent. En die zijn gestopt. En we hebben nu inmiddels een nieuwe drummer, Mike. En we hadden nog geen gitarist, dus we zijn nog steeds op zoek naar een gitarist. En toen is Shaquille erbij gekomen en dat klikte wel. Dus we gaan op de tweede date maandag. Die gaat trouwens over Clemens, niet over het basement. Ja, nee, precies. Ja, dat was mij helder, maar zeker goed dat je dat even onderstreept, Eloy. Nou, dan gaan we luisteren naar onder andere dus Mergo Stub. Heb jij wel een beetje een voorkeur, maar je kunt ook nog luisteren naar Lenny Vullings. Dat is Bente natuurlijk, want die heeft Haaientanden nog uitgebracht. 2 Limburgstalige platen dus tegenover elkaar. En ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. De winnaar staat dan volgende week weer in de playlist. Ondanks dat ik er niet ben, staat hij wel gewoon in de playlist. Dan komt hij langs op de radio. Dus we beginnen met Haaientanden en daarna nog niet gedaan. Nee, alsof het in het achterveld. En immers had een nieuwe boombox besteld. En het podium is een knal voor de auditor. We kunnen losgaan. In de bosbrand griep ze de kans. Steut de Tibetaanse tempeldans. En toen ze op de bank vlucht, hoe bestiert het? En krijg ze het. Streekt u boven Lissabon. Het en de zuurstofmaskers ongedaan. Wie is het baans in de weg, nog eens al te kraten.
zwarte water. De glijden eindigt op het golfgetij. Je zweet maar met een even kind naar mij. Hij zet zich schrap en ik deed de oren toe. En de uitkomst zei zo. Met goud geplamuurd en de toert ruikte naar koffie en naar oliven. Ik wil het raad believen, maar geduld dat is een schone zaak. Je komt er ooit wel op een nieuwe gemaak. Jo, wacht maar, je hoort engelen zingen. Als het dit hier dringen. Van hoe vers verstaan, zie je in de eerste auto beland. De doorremen, onthaalde regels. En kijken door de spiegels. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. De kids zijn maar terug, de deuren worden gesloten. De beste gans alleen, de dobbelsteen gestoord. De beslissing is gemaakt, mam, ik moet nu gaan. Uiteindelijk is die op eigen been te staan. Wat moet ik nu naartoe? Voordat het te laat is. Al die dingen die je maar moet. En de dingen die echt wat kost. Ik wil me niet meer omdraaien. En wat blijven staan. En het is nog niet te laat. En het is nog niet gedaan, nog niet gedaan. Pap, hou geen reden. Een kwart op mij te zien. Je kost het accepteren. Ik ben toch wie ik ben. En vier zin toch, wij verrummeren we willen zin. Toen wordt toen, en nu is nu. En ik ben ik, en doe best doe. Wat moet ik doen naartoe? Voordat het te laat is. Al die dingen die je maar moest. En de dingen die ik wat kost. Ik wil me niet meer omdraaien. En wat blijven staan. En het is nog niet te laat. En het is nog niet gedaan, nog niet gedaan. Wat moet ik nu naartoe? Voordat het te laat is. Al die dingen die je wel moest. En de dingen die ik wat kost. Ik wil me niet meer omdraaien. En wat blijven staan. En het is nog niet te laat. En het is nog niet gedaan, nog niet gedaan. Nog niet gedaan, dat is het nog zeker niet, want we hebben nog een half uurtje te gaan ongeveer. In Lucas On Air op RTV Maastricht. In de tussentijd hebben de bandleden die aanwezig zijn van de Basement Collective hun volgende instrumenten erbij gepakt. En gaan ze Hey Becker gewoon de eerste plaat van het album spelen. Het podium is voor jullie. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Hey, Becker! Ik druim al dagen van kroosjelen. Kroosjelen. Ik zeg, hey, Becker! Gruimle pudding kan ik kiezen, dus doch mij gaat riesten. Riesten? Jij zijn mijn trommel, ik vind het mug. Hey, ik noem maar lekkerders. Ja, lekkerders. Het keukske bij mijn koffie is zo fucking druk.
Verlang nog het Zuids en zachts, elke keer weer fantaseren. Waarom gepakken dicht? Geen angst wil ik niet. Want boe ik echt van geleid. Dat is geen lekkers van de... Hey, Bekker! Ik druim al dagen van kroosjelen. Kroosjelen. Ik zeg, hey, Bekker! Grummele pudding kan ik kiezen, dus doch mij het rieste. Rieste. Duimus jorig in de pauze brengt er cupcakes met. What the fuck? Daar snapt er echt niks van, ik kan weer gaan fantaseren. Waarom gebakken dicht? Geen angst wil ik niet. Boe ik echt van geleid. En dat is geen lekkers van de... Hey, Bekker! Ik druim al dagen van kroosjelen. Kroosjelen. Ik zeg, hey, Bekker! Grummele pudding kan ik kiezen, dus toch mij het rieste. Rieste. Toch mij maar enne. Nee, toch maar 2. Nee, toch 3. Nee, toch maar 4. Stuks, kus, fly. Stuks, kus, fly. Hey, Bekker, ik druim al dagen van... Hey, Bekker, ik druim al dagen van kroosjelen. En daarmee gaan we door naar de winnaar van de battle van de vorige week. Dat was Keycult met Love and Another Lies hier bij Lucas Ner op RTV Maastricht. You know what you need, a man without emotion, a wallet for your greed. I've been learning to lie still, like pictures day all over. I'll learn to be fulfilled. And don't you get it, baby, don't you get it? I'll try to understand it, but you're driving me crazy. She's the one you love to see today, the perfect girl in every way. You change your mind up all the time. Just tell me then, yeah, you decide if this will last another day. Just break the wall, get rid of me. I should have seen this in your eyes, 'cause you're just love another lie. And my mind's not made up just yet. It just keeps on going while we're lying still in bed. I tried putting it on the nightstand, just for it to fall over and remind us of the end. Don't you get it? Oh baby, don't you get it? I try to understand this, but you're driving me crazy. 'Cause she's the one you love to see today, the perfect girl in every way. You change your mind up all the time. Just tell me then, yeah, you decide if this will last another day. Just break the wall, get rid of me. I should have seen this in your eyes, 'cause you're just love and nothing lies.
Tafel als winnaar van de battle van de vorige week hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. We gaan door naar 2 platen van de Basement Collectors, want het zijn weer 2 lekkere korte plaatjes. S. Emis Loestert en Kiekwaal. Wie wil die nog toelichten voordat we die gaan draaien? Nou, S. Emis Loestert gaat denk ik over het docentenleven. Dus pubers die niet willen luisteren, maar ze moeten dat wel. Ja, daar weet je dus alles van. Daar weten wij alles van. Geschreven door weer Gerben de Jong, een collega, mededocent. En hij had veel inspiratie, veel om te vertellen in dat nummer. En Kiekwaal, onze Pim die hier vanavond helaas niet bij is, die heeft een levensmotto: ik kiekwaal, ik kijk wel wat ik doe. Keuzes maken, uitstellen, niet te veel druk maken. En zijn levensmotto hebben we in het nummer gezet. Vereeuwigd. Vereeuwigd. En hij heeft het ook vereeuwigd op zijn been, want hij heeft letterlijk Kiekwaal op zijn been getatoeëerd. Naar aanleiding van die plaat, of was dat al? Dat was al. Oké. Eigenlijk andersom. Andersom, ja. De plaat is gemaakt vanwege de tattoo. Nou, dat zijn dus 2 korte plaatjes, dus vandaar dat we ze achter elkaar plakken hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. En als nou iemand luistert, dus S. Emis Loestert, dan doe ook vooral een vraag stellen aan de bandleden van de Basement Collective hier aan tafel. Dat kan via WhatsApp 06 1304 8885. Mag alles zijn natuurlijk. Of je laat een comment achter via Facebook, YouTube en Instagram, waar we ook live zijn. Komt het ook direct binnen. We beginnen dus met S. Emis Loestert. Net 18 jaar, wat moet ik met mijn leven? Wat wil ik weren, hoe wil ik me vergeven? Die grote vraag, welke studie zou ik doen? Een kleine keuze, maar wie zal dan mijn leven gaan? Ik wil een baan, hoe ik verschil kan maken. Dat ik de wereld en mensen echt kan raken. Ik heb een passie, die ik met immers delen kan. Ik word docent en maak er maar het beste van. De jeugd uit de toekomst, dit is het begin van een nieuwe wereld waar ik van waarde ben. Het is belangrijk dat Emis Loestert kan alles tegelijk. Als Emis Loestert om de wereld te verbeteren, start ik vandaag weer weg. Loestert even nog mee. Nu voor de klas, ik babbel en ik inspireer. Ik plan mijn lessen, ik waarschuw, ik corrigeer. Wil u verleggen, ik zoek naar die connectie. Zowel met leerlingen, met ouders als directie. Nog steeds een boodschap, maar wat ik ook probeer. Iedereen, daar hoort zijn eigen stem zo geil. Dit is belangrijk, als geen is Loestert, er is geen republiek. Dus mensen Loestert, want ik vertel dat je het gaafst. Dus hou die ogen hier gericht. En Loestert even nog mee. Loester is naar mij. Het is de mooiste baan ter wereld, maar mijn god wat ben ik moe. Hoe blijft nou die vakantie, want ik ben er zo aan toe. Dit is belangrijk, maar neem eens Loestert. Het is nou de praktijk, dat neem eens Loestert. Ik wil het gaan vertellen, maar de wereld draait om dich. En neem eens Loestert, ik ben belangrijk. Als Emis Loestert, ik wil een groot publiek. Voor Emis Loestert, ze kan om mich her. En ik krieg geen overweg. En Loestert dan de tune, naar mij. Lucas on Air. Kiekwaal, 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 kiekwaal. De beste klaar met de wat veel van ik verwacht. Geen zorg, daarom ik ga op een dag. Het komt ganz goed, de vraag is dan wanneer. De volgende 2 uur gebruik ik dan heel keer. Kiekwaal, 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 kiekwaal. Plannen is voor wiksels, het is niet als ik haal, joh. Kiekwaal, kiekwaal. Over 50 jaar ben ik het niet verleerd. Want ik heb dit woord op mijn been getatoeëerd. Een vreugde me het soms, maar ik weet het niet precies. Weet ze van tevoren welk antwoord dat ze kreeg. Kiekwaal, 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 kiekwaal. Plannen is voor wiksels, het is niet als ik haal, joh. Kiekwaal, kiekwaal. Heb ze nou
walgestof, zeg. Kiekwaal. Hey, kom ze met op stap? Kiekwaal. Hey, Pim, wie laat golven? Hey, wie is dat? Kiekwaal. Kiekwaal, kiekwaal. Kiekwaal, kiekwaal. En het is voor mixers, het is echt als ik ga, joh. Kiekwaal, kiekwaal. Kiekwaal, dus van de Basement Collective hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. Ja, jullie hebben zoveel nummers en we zijn ook zo druk in gesprek. Op een gegeven moment dan moeten de microfoons weer aan. Maar jullie hebben zoveel nummers. Waar zou er nog graag een nummer over worden geschreven? Over een nummer over worden... Of je denkt van, oh ja, dat onderwerp dat slaat me nog wel aan. Ik denk feesten. Letterlijk feesten. Naar de kroeg gaan, naar de club gaan. Dus dat. Ik vind het wel grappig ook in de context dat jij dan eigenlijk een docent bent en dat dan... dat vind ik wel leuk. Dus, dat als je leerlingen dit zo zouden zien, is dat toch heel anders eigenlijk hoe ze dat voor hun neus zijn. Leerlingen denken dat het niet zo is, maar docenten hebben een leven, hebben feesten ook graag. Ja. Absoluut, ja, dat is... Nou, dat past er goed bij inderdaad. Dus ja, dat sluit er dan mooi bij aan nog. Zijn er al nummers die op de plank liggen waarvan je nog denkt van... Ik denk dat het hele tweede album al klaar ligt. Echt waar? Als ik ga kijken naar ideeën wat iedereen ook weer heeft gekregen, de energie die het eerste album heeft opgeleverd. Ik hoor heel veel mensen al, ik denk dat... Als we weer de geldkraan een beetje openzetten, dat we zo snel een tweede album... Nee, we maken er inderdaad wel een beetje grapjes over, maar stiekem nemen we dit toch wel heel erg serieus en genieten we er echt heel erg van om dit samen te kunnen doen ook. Mm-hmm. En ook inderdaad door alle reacties die we gekregen hebben, het geeft zoveel plezier en zoveel energie. Ik kan echt nog 5 albums schrijven en dan zijn we denk ik nog niet klaar. Ja. Dus ja, waar het dan precies over gaat, daar zijn we nog niet helemaal over uit, maar er zijn... Ja, net zoals dit album, het komt wanneer het komt en het wordt sowieso een heel leuk proces weer. Ja, inderdaad. Ja, en wat ik dan ook wel meevalt misschien, dat vraag ik me dan af, in de zin van dat hoor ik wel vaak terugkomen. Van, hey, ga je nog een EP of een album opnemen? Ja, dat wil ik wel graag doen. Maar ja, kostenplaatje is natuurlijk ook niet aantrekkelijk voor veel mensen, laat ik het zo zeggen. Maar nee. Hoe zit het bij jullie? Delen jullie dat allemaal? Of hoe gaat dat? Het eerste album is eigenlijk uit eigen zak betaald. Maar dus wel door 12 man in totaal. Dus dan valt het wel mee hoeveel je dan uiteindelijk nee. Het eerste proces, zeg maar, ik wilde gewoon heel graag dat album op Spotify krijgen met een bepaalde kwaliteit. Dus ik had maar de keuze gemaakt om dat professioneel te laten afmixen. Dus had ik dat maar voorgeschoten en heb het in die zin niet eigenlijk over geld gehad. Maar dat was het eerste proces. Eerst hebben we ook niet van belang. En nu, in de volgende stap, weet ik wel dat ik dat niet meer zelf kan doen. Maar omdat iedereen nu enthousiast is en nu weet iedereen waar ze het voor doen, denk ik, en dat is gewoon een aanname, want daar heb ik nog niet concreet over gehad. Maar ik denk dat ik iedereen wel meekrijg in het kostenplaatje, want het is gewoon heel erg leuk. Ja. Moet het wel van Tikkie.me komen, hè? Ja, moet wel een veilige tikkie zijn, inderdaad. Ja. Ik wil zeggen, bij deze stop ik ermee, maar nee. Je bent een batteraar wat dat betreft, Rutger. Nou goed, dan hebben we het bruggetje naar de volgende plaat van de Basement Collective alweer gemaakt. Je voelt hem aankomen, die heet Batteraar. En dan ging het al goed fout. Samen kloten in de klas of op de skatebaan in de stad. En toen kost je als in, ja, die jong gaat ergens heen. Op 16 wordt een vent, want hij speelde in een band. Elke vrijdag flinke bal in een 3/4 lege zaal. Kostte Barea akkoorden net, maar het klonk toch best wel vet. Godverdomme, wat Suze nu oud doet. Maar van binnen, best ze nog taboe. Weer een jaar zo voorbij, och de god, wat vlucht de tijd. Maar een batteraar, daar blijft ze voor altijd. Knips met 10 ogen, 1, 2, 3 en op eens, dan stuit ze. Maar een batteraar, daar blijft ze voor altijd. 20 jaar oud, ja, de birkes stongen koud. Met de kelderdeur weer open en de vriend weer goed bezopen. Tot in de vreugde uurtjes zingen, alsof we nooit naar huis toe gingen. Godverdomme, wat Suze nu oud doet. Maar van binnen, best ze nog taboe. Weer een jaar zo voorbij, och de god, wat vlucht de tijd. Maar een batteraar, daar blijft ze voor altijd. Knips met 10 ogen, 1, 2, 3
en opeens dan stuit ze maar een batter af, daar blijft ze voor altijd. Ja, een batter af, daar blijft ze voor altijd. Nu zijn we bijna 30 jaar. Maar zou het zo weer over doen? Kijk nog eens goed om mich her en dan wens ik mich niks meer. Samen lachen met de vriend, er is toch niks zo chic als dat. Weer een jaar zo voorbij, och de god, wat vlucht de tijd. Maar een batterij, daar blijft ze voor altijd. Knips met 10 ogen, 1, 2, 3 en opeens dan stuit ze maar een batterij, daar blijft ze voor altijd. Ja, een batterij, daar blijft ze voor altijd. Ja, en dan toch ook weer een wat rustiger nummer, zoals gezegd. Er zit een mooie golfbeweging in dat album. En we hebben er nog 2 nummers te gaan in mijn hoofd, klopt dat? Ja. Ja, volgens mij wel inderdaad. Ja, dus dat gaan we zeker wel halen. Eerst door naar het Game News met Timen. Wat dus ook voorlopig even de laatste keer is tot het geval dat we een keer beroep moeten doen op Timen. In het geval dat een artiest op het laatste moment zegt, ziek wordt, het tweede uur niet kan of eerder weg moet, wat dan ook. Het gaat vast wel een keer gebeuren in 2026 dat we toch nog een keer Markdown en Time moeten horen. Dat is helemaal niet erg, want Timen heeft ook altijd wel een geliefd onderwerp, namelijk gamen. En ik begrijp dat ik wat dat betreft jou aan moet kijken, Eloy. Ja, klopt. Ik vind het wel leuk om mijn tijd te spenderen aan Minecraft. Aan Minecraft, kijk, oké, dat is wel leuk natuurlijk. Dat is een klassiekertje. Ik denk dat je dat met je leerling ook wel veel over kunt hebben. En ja, we hebben natuurlijk... we proberen dat een beetje te koppelen aan de gasten die aan tafel zitten, dit item. En ja, dan komen we al bij de naam dus uit. The Basement Collective. Maar er is ook een hele gameserie die heet The Basement Collection. En ja, wat dat dan precies inhoudt, ja, dat heeft Timen dus helemaal uitgezocht. En dit is dus een hele serie aan games, kleine games allemaal, die Timen even gaat voorstellen. Dit is Timen met al het spannende en uitdagende nieuws uit de gamewereld. Ja, goedenavond de Timen. Goed gevonden wel weer. Een hele serie dus nog wel. Waar gaat de serie The Basement Collection over dan? Ja, goedenavond Lucas en Ben Lelen van de Basement Collective. Ja, deze vond ik inderdaad wel erg leuk gevonden, omdat die qua naam dus echt heel goed aansluit. De Basement Collection dus. Het spel is eigenlijk een bundel van allemaal kleine spelletjes. Die zijn allemaal zijn gemaakt door één ontwikkelaar. Het zijn dus niet hele grote games met enorme werelden, maar korte creatieve projecten waarin hij dus zijn ideeën uitprobeerde. Die heeft hij later dus allemaal samengevoegd tot één complete verzameling. Oké, en dat is dan dus de Basement Collection. Kom je daarbij uit? Wat moet je dan precies doen in die games? Ja, dat verschilt echt per spel. Maar het zijn allemaal eenvoudige 2D games die je binnen een paar minuten eigenlijk kunt begrijpen. In een van die spellen speel je bijvoorbeeld als een klein popje dat steeds hoger een toren moet beklimmen. Je ziet platforms, ladders en allemaal bewegende blokken. En jij moet dus eigenlijk precies goed timen om op het juiste moment te springen om niet naar beneden te vallen. Het level wordt dus elke verdieping eigenlijk ook wat lastiger. Dan heb je ook een spel waarin je de omgeving zelf kunt gaan aanpassen. Stel je een kamer voor met allemaal muren en hindernissen. Door op een knop te drukken verschuiven hele stukken van de kamer. Of het puzzelstukken zijn. Je moet dan zelf ontdekken in welke volgorde je in die stukken moet verplaatsen. Om eigenlijk weer doorgang te maken naar de uitgang. En dat allemaal in een zwart-wit, in een soort tekenspel dus eigenlijk. Alles op een schoolschrift als je speelt. Ja, schoolschrift, nou dat is dan dat is wel toepasselijk natuurlijk voor je Eloy schoolschrift. Dus daar zie jij er ook genoeg van, dat mogen duidelijk zijn. Het lijkt me wel een beetje qua Minecraft. Eigenlijk als je het zo de beschrijving van Timen hoort. Zitten er dan ook verhalen in totaal Timen tot slot? Of ja, is het gewoon losse missies of zo? Ja, er zitten wel kleine verhaaltjes in, maar ze zijn meestal heel simpel en heel kort. Vaak gaat het over een personage die dan iets probeert te overwinnen. Of de wereld moet doorkruisen met hele bijzondere regels. Het is meer echt meer sfeervol dan het echt een groot verhaal heeft. En de serie is inmiddels dus helemaal af. En het telt dus in totaal 9 versies.
Het is voornamelijk met een groep spelers, dus dat is heel erg leuk. Dus ja, misschien met de band. Ja. Leuke aanrader. Dus dan kan de Basement Collective, de Basement Collection gaan spelen. Nou, dan hebben we het goed uitgesproken. Tijmen, jij ook bedankt voor je bijdrages. En we komen je natuurlijk vanzelf in 2026 wel weer een keer tegen. Want ook jij blijft op standby voor de show natuurlijk. Hè? Dus tot ergens in het volgend jaar. Ja, dat is zeker. Komt gewoon helemaal goed. Gaan wij door naar Blast van Ernest. En tot in 2026. Fijne kerstdagen, Tijmen. Yes, hetzelfde. Fijne kerstdagen. Granddaddy bought this slice back in 1962. It came with a barn, dog in the yard, and a Chevrolet painted blue. Well, that Chevy still starts, but that old John Deere's just a sitting there in the shed. And every time that old whippoorwill sings, I can still hear what he said when he said, take time to say your prayers, even if it feels like no one's there. Round that field, plant that grain. One good rain can change everything. And there's a good chance that where you stand is your own little piece of the promised land. If the stars still spangle and the dirt's still red, and there's a roof still over your head, you're blessed. Now I'm all grown, I got a kid of my own, and he wants to learn how to fish. So we're standing at the pond, rigging up a rod, thinking, God, would you look at this? He looked up at me, said, Daddy, could it be that us and Mama got it made? I said, yes, we do, and we always will. If you just remember this one thing. And then I said, take time to say your prayers, even if it feels like no one's there. Round that field, plant that grain. One good rain can change everything. And there's a good chance that where you stand is your own little piece of the promised land. If the stars still spangle and the dirt's still red, and there's a roof still over your head, you're blessed. When he grows up, he passes down that word like Granddad did for me. I don't care if he's out in California, goes up north, or stays put here in Tennessee. This land I'm standing on now is gonna be his one day, without the shadow of a doubt. He'll probably be fishing this pond with his old boy. And think about this right now, and he'll say, take time to say your prayers, even if it feels like no one's there. Round that field, plant that grain. One good rain can change everything. And there's a good chance that where you stand is your own little piece of the promised land. If the stars still spangle and the dirt's still red, and there's a roof still over your head, you're blessed. Blast van Ernest, wanneer wij langzaam gaan aftellen richting 9 uur. En langzaam dus bij het voorlopig laatste live show van 2025 van Lucas Neijer uitkomen. Maar geen zorgen, want volgende week hebben we een herhaling van een kerstspecial op 19 december. Op 26 december hebben we een herhaling van een kerstspecial. En op 2 januari hebben we de Best of Lucas Neijer 2025. En dan de optredens, dus de beste optredens van het afgelopen jaar. Ja, jullie horen daar ook wel bij, maar... daar geen tijd voor om nog te editen, maar dan doen we jullie in de volgende best of aflevering. Komt wel helemaal goed. We hebben nog 2 platen te gaan. Witte Mamdat en Sjakelop in mijn beste Limburgs weer. Wederom daar weer de vraag bij. Wie ligt hem toe? Sjakelop heel simpel. Onze bandit Pim die heeft 5 of 6 brommers. En dat was gewoon inspiratie om een nummer te maken. Ja, daar worden we zo trots op. Daar moest weer echt even een plaat van komen. Ja, inderdaad. Ja, heel trots op zijn mooie poeg. En daar dan samen met Elke een nummer over gemaakt. Witte Mamnat is een collab, een samenwerking met In Limbo, ook een Limburgstalige band.
En de zangeres Mieke Kremers heeft daar de tekst voor gemaakt, verzonnen. En we hadden dat met het maakproces van ons album gewoon al uitgewerkt. En toen dachten we, dan zetten we hem al online. Maar dat is een samenwerking. En het is een beetje van een grapje ontstaan. Dus als je iets doet waar je eigenlijk voor moet schamen, dan zouden wij soms vragen, weet je moeder dat wel dat je dat doet? En dat was een beetje het idee, de rode draad voor dat nummer. Nou, dan gaan we naar die 2 nummers luisteren. We beginnen dus met Witte Man, dat van de Basement Collective. En daarna Schakelop, ook van diezelfde band hier bij Lucas Neer op RTV Maastricht. Geef me nog een sigaret. Manchmal schwammen in bed. Antikraken bergen leeg. Als die hoerenverwarming het nog een steek. Dan begraven in de bovenste thuis. Kut, die kleier moet er ook nog in de wasch. Door mijn liederzakken aan. Trainingsbox, kroeks aan. Wie zus die goed? Witte maandag. Witte maandag. Uit op 6:30. Alles schijt er neven door. Alles schijt er neven door. Voor zichzelf zorgen. Waarom naast het mogelijkheid. Schief het maar naar voren. Neem een stek op zeuren door. Wie zus die goed? Wie zus die goed? Witte maandag. Witte maandag. Witte maandag. Doe geen spicht de pokkelroetje. Hoeft niet meer te douchen. Wil je toch weer werken in het zweet? Wie zus die goed? Witte maandag. Witte maandag. Je luistert naar Lucas On Air. Ik doe de deur op. De loungebrunk aan. Daar staat mijn brommer. De kijkt mich aan. Ik pak mijn helm. En strik mijn schoen. Ik doe mijn jas aan. Ik ga nog tegenaan. Ich rieh mijn brommer naar buiten. Ik draai het gas ganz op en ik vul de wind om mijn oren. Ik schakel terug en rijd door de wei en ik scheur de straten. Ik gooi mijn brommer in de boog, in frisse lucht. Ik vul mich vrij, ben gans verkocht. Ik schakel op. Ik hoor een knal en schrik mich rot. Door klapt die band zomaar eens kapot. Ik stap eraf, vul in mijn tas en heel toevallig heb ik een setje vol met plek. Ik plak het gaan en trappen maar. Ik draai het gas gans op en ik vul de wind om mijn oren. Ik schakel terug en rijd door de wei en ik scheur de straten. Ik gooi mijn brommer in de boog, in frisse lucht. Ik vul mich vrij, ben gans verkocht. Ik schakel op.
Nou, dat was hem. En dan hebben we het hele album ook nog eens gehad, als ik het goed zeg. Ja. Ja, inclusief ook nog de optredens. Dus dan was dat deze uitzending van Lucas en Air op RTV Maastricht. Ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden. Het was gezellig. Hartstikke Ja, leuk. echt dankjewel. Nou, dat is... wat een eer dat wij de laatste van dit jaar mogen zijn. Ja, inderdaad. Dat ook nog eens inderdaad. Nou, de mensen kunnen de komende vrijdagavond gewoon de show aan laten staan natuurlijk. We hebben nog leuke herhalingen. Maar als er in de toekomst dat nieuwe album, wat dus al op de plank ligt, uitkomt, stuur het vooral door, zou ik zeggen. Ik heb wel nog een slotvraag, als dat zou mogen. Want we hebben hier natuurlijk live akoestisch gezien. Maar sowieso het optreden zelf, op het podium staan en echt gewoon vol als band. Hoe pakken jullie dat aan? En gebeurt dat al veel? Ja, dat wordt steeds meer. We hebben ook 6 maart hebben we een Limburgse bandavond georganiseerd, genaamd Dialect. In Roermond, in de azijnfabriek. Ja. Dus dat is sowieso op de planning. En het gaat er normaal wel iets feestelijker aan toe dan op een akoestische setting zoals hier. We hebben 5 zangers. We hebben een heleboel blazers. Stijn, hoeveel blazers hebben we? Er komt een 4e bij. Ja, dus er is een heleboel gaan. Het is vrolijk. Het is echt een feestje. En het gaat net zoals op het album een beetje tussen feest en zwijmelen en rocken in. Oké. Het is echt een bak met energie. En dansen en springen. Wij springen zelf mee. Als ik niet hoef te zingen, dan mos ik ook gezellig zelf mee. Dus willen jullie komen mosje, willen jullie komen springen? De tickets zijn volgens mij nog vol in de verkoop. Dus, verkopen, het is gratis. Dus zijn vol, vrijdagavond, 6 maart, azijnfabriek Roermond. Ja, je moet gewoon komen. Ja. Kijk, dat gaat dus een feestje worden, want deze uitzending van Lucas Nair was al een feestje en dat dus ook. Wellicht de volgende keer, als jullie te gast zijn met dat album of zo, kunnen we daar ook nog op terugblikken natuurlijk. Maar het voor herhaling vatbaar wat mij betreft, dan met welk project dan ook wat dat betreft natuurlijk. Hè. Dus de Basement Collective, natuurlijk heel veel succes mee, maar ook alle andere muzikale projecten waar jullie mee werken, heel veel succes mee. En elke vrijdagavond hier bij Lucas en Air op RTV Maastricht zijn we er natuurlijk met een uitzending. Ja, zoals gezegd, de komende 3 weken dan niet om 19 december een herhaling van een kerstspecial. Komende 26 december, tweede kerstdag herhaling van een kerstspecial. En op 2 januari Best of Lucas Nair 2025. 9 januari, dan zijn we er weer live. En dat dan in elk geval. Fijne kerstdagen, doei! Vanuit de